Hier op deze plek lag ooit het Venrays gemeentelijk zwembad. Een plek met vele mooie herinneringen. Want wie kreeg hier nu niet zijn zwemles, ging recreatief zwemmen of bracht gewoon wat vrije tijd door op de prachtige zonneweide. Op mooie dagen trok het Venrayse zwembad wel duizenden bezoekers per dag. In Venray van toen gaan we vandaag terug naar het jaar 1982. Ondanks het slechte weer is er volop sensatie en pret vanwege het tweede Tobbedansfestijn, wat hier in het openluchtzwembad gehouden werd. Kijkt u mee naar weer een stukje Venrays verleden, wat er helaas niet meer is. Goedemiddag, het gemeentelijk zwembad. We houden hier voor de tweede maal het toppendansen. We hebben weer een groot aantal deelnemers die de meest ingenieuze apparatuur in elkaar hebben getimmerd. En voor de opening zou ik graag het woord willen geven aan de wethouder van sportzaken van de gemeente Venray, de heer Van Oers. Dames en heren, jongens en meisjes, het is inderdaad zoals de heer Eemond zei, de tweede keer toppendansen. Nog een grotere toren dan vorig jaar, beter georganiseerd. Volgend jaar wordt het nog hoger, want de heer Eemond en de mannen van het zwembad die hierboven staan en ook daaronder uiteraard de zaak, die staan voor niks. De eerste man die zijn leven wil riskeren, die staat dus nu aan de startlijn. Die naam mag ik niet eens noemen, maar het is een bekende kandidaat van vorig jaar. Maar ik neem aan dat je ook dit jaar veel succes zal hebben. En hiermee zijn deze geweldige manifestatie als voorloper voor de zwemvierdaagse geopend. En ik hoop dat iedereen veel plezier heeft en de deelnemers veel succes. Dank u wel, wethouder. Ik zal u nog eventjes de spelregels uitleggen. De bedoeling is dat de kandidaat hier naar beneden glijdt. Hij mag niet naar de bel zwemmen. Hij moet zoveel glijkracht ontwikkeld hebben dat hij bij de bel dus komt. Hij mag wel uit het voertuig springen, dat is toegestaan, maar hij mag niet naar de bel zwemmen. Op de toren wordt de tijd opgenomen door Rinus Weijers en verder zorgen Lambert Dorsens en Hans Arts dat alle vaartuigen op de juiste wijze op de baan worden gezet en ook goed beneden komen. Nu zijn we zover gekomen voor het grote moment. Dat is de nummer 1 kandidaat. Die heeft zichzelf genoemd de onbekende stille. Wij hopen dus dat het iets fantastisch wordt. We willen hem eerst nog even vragen wat hij er zelf van denkt. En of hij meent dat hij over het overdekte zwembad heen zal schieten. Of dat hij dus de bel zal raken. Nou, deelnemer klaar. Tijd klaar. Duikers klaar. Dames en heren, opgelet, want nu gaat het gebeuren. Het grote moment is daar. Klaar? En daar gaat hij dan. Hij moet eruit komen. Hij komt er ook uit. Helaas. Het was erop of eronder. Nou, het is er dus onder. Helaas. Wij zouden graag als intermezzo even wat muziek hebben. Dames en heren, geef die man een groot applaus. Want denk erom. Hoe heet je? Katinka. Katinka Korevaar staat hier. 10 jaar oud, met de vliegende Hollander naar beneden. Wat denk je, Katinka? Zullen we de bel halen? Nee, dat denk ik niet. Ik denk niet dat ze het bel haalt. Nou, wij denken het wel. We zullen het eens bekijken. Duikers weer klaar. Tijd klaar. Jury klaar. De vliegende Hollander, Katinka Korevaar, 10 jaar oud. Klaar. Ja, ja. Ja, daar gaat hij. Let op, dames en heren, daar komt hij dan. Helaas. Applaus. Katinka Korevaar, 10 jaar. Meedoen is altijd belangrijker dan die bel halen. Maar er komen nog ongelofelijke toestanden, mensen.
Dus loop maar niet weg. Begin te bellen, dan menen ze dat ze aan de overkant van het bad kunnen komen. Het is toppendansen 1983 en er staat op hoi. Oh, 82. Ik begin met 82. Er staat op hoi, haaien en... Staat er nog meer op? Hoi, haaien hoor. Hoi, haaien hoor. Oké, dames en heren, we zijn aan nummer 3 toegekomen. We gaan kijken of zij die bel kunnen bereiken. Tijd klaar, jury klaar, duikers klaar. Rustig instappen. Adem inhouden mensen, want dan komen ze aan, hè. Beetje opzij aan de overkant. Klaar? Tijd klaar, jury klaar. Daar gaat hij dan. Let op. Ja! Het is geweldig, hè? Ja, werkelijk geweldig. Ron Aerts was vorig jaar de winnaar met minder dan 5 seconden. We zijn zeer gespannen wat hij vanmiddag gaat presteren. We houden ons adem in. Tijd klaar. Duikers klaar. Jury klaar. Wacht op start. Let op dames en heren, want daar komt hij. Dit was een weigering, hoort er ook allemaal bij, kunnen we ook niks aan doen. Hij deed het. En daar komen ze. Let op, ja! Dat was een goeie. En nou nog roeien naar die bal toe. Klappen mensen, want dat was prima. Springen naar die bal. Ja! Fantastisch. De tijd was 14 seconden precies. 14 seconden voor deelnemer nummer 4. Dames en heren, zijn we toegekomen aan de kandidaten nummer 5. En dat is... Carlo van Sinten en Paul de Bruin. Carlo van Sinten en Paul de Bruin. Die hebben iets zeer ingenieus in elkaar gezet. Als ik het helemaal goed begrepen heb, dan worden ze dadelijk gelanceerd. Of ze worden afgeschoten. Iets in die geest gaat er gebeuren. Hebben jullie het zelf gebouwd? Mijn vader. Zijn vader heeft het gebouwd. Ja, denk erom. En die mensen die maken er wat van. Hè. Het is een soort buurtbus. En bussen die zijn altijd erg snel, hebben we begrepen. Dus we denken dat hij zeker die 14 seconden van kandidaat nummer 4 van Ron Aerts en zijn kameraad zal gaan overtreffen. We zullen het zien. We gaan ons klaarmaken voor de start. Jury klaar. Duikers klaar. Tijd klaar. En daar gaat hij dan. Hij moet gelanceerd worden. Ja! Dat was prima! Oh! Oh! Jammer, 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 jammer. Jammer mensen. Een groot applaus voor deze jongens. Het was fantastisch. Het was fantastisch. Hij haalde net de bal niet. Maar het was geweldig. Roel Peters en zijn vader met de Karel Doorman gaan proberen om die bel te halen, gaan proberen om die 14 seconden die tot nu toe door kandidaat Ron Aerts en zijn kameraad gemaakt zijn te overtreffen. We hopen het allemaal, we hebben het net gezien dat het op een haartje na mislukte. Helaas, tijd klaar, jury klaar, duikers klaar, daar gaat hij. En daar komt hij aan, hij gaat een beetje scheef, hij ramt alles. Helaas. Prima, geef die mensen een applaus mensen, want het is fantastisch wat ze gedaan hebben.
was Ron Arts, die heeft het gemaakt in 14 seconden. Die was in 14 seconden bij de bel. We gaan kijken of nummer 7, Stan Reiners en Ton Lemmens dat record gaan verbeteren. Duikers klaar. En dan gaat die nummer 7 en die redt het tot de bel. Helaas. Niets aan te doen. Ze hebben het geprobeerd. Geef ze een groot applaus. Kopers, Smetsers, nummer 8, die gaat het proberen. Die heeft een soort lanceerinrichting gebouwd. Die moet daarvan afschieten. En als het allemaal goed gaat, dan moet hij minimaal aan die bel blijven hangen. Zo moet het eigenlijk worden. Wij hopen dat het hem lukt. Duikers klaar. Jury klaar. Tijd klaar. Deelnemer klaar. En daar gaat hij. Nummer 8. Ja, en die wordt gelanceerd. Hij werd gelanceerd. U zag het. Het was fantastisch. Hoe die naar beneden ging, geeft die jongen een groot applaus. Twan Verstokkem en Carlo Verheijen van de wijkraad Smak ten Heide. En dat zijn hele goeie. Die zijn vorig jaar op de tweede plaats geëindigd. En als ik het uit mijn hoofd doe, alles iets van 5,4 seconden. We zullen kijken of ze dat record dit keer gaan verbeteren. Met hun smakkie. Jury klaar. Duikers klaar. Tijd klaar. Jongens klaar. En daar gaat hij. Smakkie. We keken even met spanning of ze onder het geval vandaan kwamen. Helaas. Kandidaat nummer 11, en dat zijn 4 jongens uit Overloon. Flop, flop heten ze. En we gaan even vragen wie het zijn. Zeg dan. Jongens, Koolberg, Pieter Spanje. Ze hebben er veel plezier in, ze hebben er veel lol in. Het is een soort flop van Robinson Crusoe. Daar gaan we dan. Zwaai hem maar even naar je moeder, daar komt hij dan. Ja, hij is fantastisch. Hij is geweldig. Ja, prima jongens. Goed gedaan. Geef ze applaus mensen. En daar gaat hij. Ja, hij gaat goed. Hij houdt het. Ja. Oh. Jammer, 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 jammer. Het was fantastisch. We zijn toegekomen aan Peter Vermeulen en Johnny de Bruin. En die gaan het proberen. Ja, hij deed het nu. En daar gaan ze dan. Ja! Hou vast. Helaas, helaas, helaas. Duikers klaar. Tijd klaar. Jury klaar. Kandidaten klaar. Let op. Onder de herkans in derde plaats. Carlo van Sinten en Paul de Bruin, die gaan het proberen die tijd van 6/18 seconden te verbeteren. En daar gaan ze. Ze gaan goed. Hij gaat prima. Ze houden hem in. Ja! Ja! 6 seconden rond. 6 seconden rond. Ja, ja. U ziet het, dames en heren. De sensatie zit altijd in de staart. Op het laatst, dan schieten ze eruit, dan zijn ze er. 6 seconden. Ook voor de herkans in derde plaats. 4 jongens uit Overloon. Duikers klaar. Jury klaar. Tijd klaar. Jongens klaar. Ja? Daar gaat hij dan. Voor die herkansing. En hij gaat goed. Hij gaat prima. Hij ging goed, hij ging prima. Helaas. Oké. Ik geloof dat het goed is, want de jury die zou wel moeilijk werk gehad hebben om dit allemaal uit te rekenen. Maar dat zijn voortreffelijk gekwalificeerde mensen, dus die uitslag is ohne geweer, mag ik wel zeggen. En het is een beetje nat, dus zullen we maar gauw beginnen met de prijsuitreiking. Maar ik geloof toch dat het een geweldige happening was. En volgend jaar wordt het zeker beter weer. En dan hoop ik dat er nog veel meer deelnemers komen. De derde prijs. Carlo van Sinten en Paul de Bruin. Dat was volgens mij de buurtbus, of niet? Camera die jongens, proficiat hè. Proficiat hè.
Derde prijs. Heren, alsjeblieft. Een bloemetje. Ja. Close in beeld. Alsjeblieft, ja. Tweede prijs dan. Peter Vermeulen en Johnny de Bruin. Is dat deze? Heren. Hier moet dat. Wacht even. Heren, Michian, je staat net in beeld van de camera. Michian, alsjeblieft. Krijg jij de beker en door de voorzitter de bloemen. Zo is dat. Volgend jaar terugkomen, hè? Goed zo. Michian en als je bent, Michian, hè? Tot volgend jaar. Van Smakterheide, die dit bekertje toch nog in ontvangst wil nemen. Ah, daar komt Maria. Maria komt eraan. Dag Maria. Sorry, maar het is de prijs, zo is dat niet goed. Gaat wel, oké. Volgende keer dan weer terug, kom ik nog een bloemetje voor je als troost. Dat is iets, Dan nog de meest originele, dat is dit jaar Jacques Metsers. Dit is de originele man van de Tobbe Kobus. De meest originele, alsjeblieft, Michian, hè. Bloemetje. Bloemetje baard. En als er nu nog dames zijn van Spio, dan zijn er ook nog bloemen, voorzitter. Als er nog dames zijn van Spio, dan zijn er ook nog bloemen.